Goeie. Wat ben je ontvangen, Joet? Wat zei je? Wat ben je ontvangen, Joet? Wat ik hier dan van weet? Ja. Opruimen. Opruimen? Opruimen, ja. En dat is een paar keer, ja. Oh. Dat is niks voor mij. Ik ben gewoon hier met de zaak bezig. Juist. Dus. Voilà. Maar wat is er van? Van hier. Hier? Ja. Oh, jee. Oh. We dachten dat we even een rondje maar mooi waren. Oh ja, wat dat de is, meesten dat is nog altijd menen. mooi. Dus Maar je bent dus het ontwerp eigenlijk. Maar het, zij hè? hartje slopen. Dit Het is- hakje slopen. Dit is geen bedrijf, min niet. Vroeger was dit ons bedrijf, maar nou net meer. Dat was midden augustus, 5 augustus, dan is het in de fik gegaan. Ja. Ah. Ja, dan zou je beginnen in een bak sneeuw, dus ja, dat keer weinig. Ja. Ja. Maar je bent al bezig, Joet. Ze weer bezig, ja, het overkomt je, het gebeurt je en ja. Hier gaat die jongen. En, ja, dit stond in de fik en 4 dagen later overlijdt een doosgenoot, dus wij hebben het erover, dan is dit maar niks. Nee. Dan valt dit wel mee, het zijn geen gewonden dus. Het is met doodmateriaal. Dus ja, het klopt dat het gebeurd is, maar het is niet anders. Ja. Dus dat. Dus ja, hoe sta je erin? Ja, het is gebeurd. Ja. Maar hoe is dat voor jou als huid om te zien dat er dan... Ja, dat is de samenloop van omstandigheden. Dit gebeurt en je moet er verder in het leven, je moet er verder kijken dat je neus langer zeggen zo. Maar nou ja, het gaat nou weer gebeuren. Ik dacht vanmorgen eerst nou te komen niet in verband met winter weer. Maar je ziet wel, de man die binnen wel. En gewoon met al een leuk feestje van maken, toch? Ja. Nou, genoeg ellende op de wereld. Dus ben je genieten van het leven. Dus, nee, ik zie het wel, wordt wel een mooi jaar. Nou, mooi. Dat komt goed. Een mooie insteek. Ja toch? Ja. Ja.